Goedemorgen iedereen. Voor de mensen die Lodewijk Waas verwachten, die is een beetje aan het bekomen van de vele nachtvorstnachten van de voorbije dagen. Dus u zult het met mij moeten stellen. België als jong wijnland. Eerst is de vraag, is België een jong wijnland? Verkeerde richting. We zijn... en we weten allemaal intussen al, denk ik, dat er in de middeleeuwen in België ook al heel veel wijn werd gemaakt. Al vanaf de jaren 900, 10e eeuw. Dat heeft eeuwenlang goed gegaan. Dan is natuurlijk fout afgelopen. Er was de kleine ijstijd, zoals we die nu noemen. Er was een nogal chauvinistische Franse keizer die vond dat er in België geen wijn mocht gemaakt worden, of in onze contraien. België bestond nog niet. Er waren oorlogen die alles verwoesten, enzovoort. De concurrentie van bier heeft er allemaal voor gezorgd dat de wijnbouw dan eigenlijk teniet gedaan is, teloor gegaan is. Waarom zijn we dan toch een jong wijnland of een nieuw wijnland? Wel, na al die traditie, al die voorgeschiedenis is volledig verloren gegaan. We zijn opnieuw moeten beginnen. Als je kijkt naar de wijngaarden die nu actief zijn, ik denk dat er een aantal zijn die gestart zijn in de jaren 60, die nu nog actief zijn, maar de meeste huidige wijnbouwers, de generaties die hier nu zitten, de oudste daarvan die zijn begonnen in de jaren 90. Dat is amper 30 jaar geleden, dus dat is heel recent. Als je dan kijkt naar de vraag wat zijn de voor- en nadelen van een jong wijnland zijn. We zullen beginnen met de nadelen, kunnen we positief eindigen. Ten eerste, die tradities, die kennis die in de middeleeuwen bestond, dat is allemaal verloren gegaan. Hoe je wijn maakt in onze contraien, halverwege die periode tussen de bloeiperiode en de herstart, wist niemand dat. Dus alles wat de wijnbouwers nu weten, hebben ze de voorbije 30 jaar zelf allemaal moeten leren, zelf allemaal moeten terugvinden. Eén lang leerproces, jaar na jaar, oogst na je oogst, te weten komen hoe maak je nu in godsnaam wijn in België. Dat betekent ook dat alle stokken, of de meeste stokken, er zijn inderdaad hier en daar een paar domeinen die al oude stokken hebben, maar de meeste stokken zijn relatief jong. Terwijl we weten dat hoe oudere stokken, toch, als de wijnbouwer daar goed mee omgaat, daar nog betere wijn van kan gemaakt worden. Dus dat gaat ook nog wel moeten evolueren. En dat zal ook evolueren. Dat zijn zaken, de kennis neemt toe, de kennis is er eigenlijk al in grote mate. Die stokken zullen ouder worden, et cetera. De technieken worden verbeterd. Dus een heleboel zaken zullen vanzelf verbeteren. Er is één zaak waar we eigenlijk nog het meest mee worstelen. Dat is de reputatie van Belgische wijn, of misschien beter het gebrek aan reputatie. We weten allemaal wat we ons... de meesten onder ons toch, kunnen voorstellen van een fles Bordeaux, een Bourgogne, een Barolo en dergelijke. Maar wat moet je als consument voorstellen van een fles Belgische wijn? Dat is gezien de enorme diversiteit, waar we het straks nog gaan over hebben. Er is geen uniforme stijl. Er is geen variëteiten die typisch zijn voor België. Het is nog heel moeilijk te... zeggen van wat kun je verwachten van een Belgische wijn. De appellaties die we hebben brengen op dat vlak ook niet zoveel soelaas. Een beetje te vroeg. Ten eerste, veel mensen weten niet eens dat er appellaties zijn in België. En die verschillen ook relatief weinig van elkaar. Het is goed dat ze er zijn. Dat betekent dat er gebouwd wordt aan identiteit. Maar voor de consument is het voorlopig nog geen houvast. Maar, nogmaals, dat zijn zaken die evolueren. Tijd om stilaan over te gaan naar de voordelen van het nieuw wijnland zijn. En dat is ten eerste omdat er geen tradities zijn, omdat er geen eeuwenoude regels zijn die moeten gevolgd worden, dan kun je eigenlijk heel vrij te werk gaan als wijnbouwer. Er is veel vrijheid om te experimenteren, om nieuwe dingen te proberen. En zo zaken te ontdekken die in regio's waar eigenlijk alles al redelijk vast ligt, niet meer gebeuren.
Er zijn natuurlijk wel de regels voor het aanvragen van appellatie, maar voor de rest kan en mag er heel veel. En dat is goed. Het resultaat is, zoals ik daarnet al zei, een enorme diversiteit aan wijnen. Als je het gamma van wat de Belgische wijnmakers produceren eens bekijkt, dan zie je heel uiteenlopende zaken. We hebben moesten in het wit, rood, rosé, oranje. We hebben experimentele wijnen, we hebben heel klassieke wijnen. Een echte enorme variëteit. Voor de consument is dat enigszins moeilijk om daar een beetje zijn weg in te vinden, maar anderzijds ook een geweldige troef. Je kunt enorm veel ontdekken. En dat moeten we inderdaad toch zien te bewaren op een of andere manier. Zoals Stan ook al zei, we hebben de klassieke druivenrassen die de meeste consumenten al kennen. En we hebben ook de schimmelresistente rassen die we aan de consumenten moeten gewoon vertellen waarvoor ze staan. De wijnen zelf die daarmee gemaakt worden, die zijn soms fantastisch. De consument weet het alleen nog niet. Dat bijkomend voordeel is het feit dat omdat we zijn een nieuw land, het is een nieuwe traditie, er speelt een zeker novelty-effect. De consument vindt Belgische wijn vreemd genoeg eigenlijk iets exotisch. Hoe vreemd het ook mogen klinken, en zeker met de temperaturen van de voorbije nachten. Dus de consument is nieuwsgierig naar Belgische wijnen. We hebben samen met de mensen van de Vlam een tijdje geleden een studie gedaan waaruit bleek dat de helft van alle wijndrinkers in België nog nooit een glas Belgische wijn had gedronken. Er is daar een enorm potentieel om die mensen nog te bereiken. En tot slot, ook omdat België een vrij jong wijnland is, zijn de meeste wijnmakers bevinden zich toch in een zeker vergelijkbare positie. Om te zeggen dat er voor de nieuwkomers nog plaats is om een plaats op de markt eigenlijk te veroveren. Er wordt nog veel kennis gedeeld en dat is waar wij met de VZW ook mee bezig zijn. En daardoor komen die nieuwkomers relatief snel tot een zeer mooi niveau. En dus een markt waar nieuwkomers plaats hebben, is een markt die een goede broedgrond is voor innovatie en succes. Daar willen wij met de VZW Belgische wijnbouwers zoveel mogelijk op inspelen. Mensen bij elkaar brengen, opleidingen aanbieden om de nieuwste technieken, de nieuwste ontwikkelingen aan te leren. De bekendheid van Belgische wijn nog te vergroten door promotie-evenementen en dergelijke. Want dat is ook nodig. Want je merkt stilaan dat er steeds meer concurrentie is tussen verschillende wijndomeinen. Niemand heeft het rijk nog voor zich alleen. En dat betekent dat wijnbouwers meer en meer creatief gaan moeten zijn in het aan de man brengen. Dat ze ondernemender gaan moeten zijn. Dat is een mooie locatie om dat te zeggen, denk ik. En dat is ook iets dat je in een jong wijnland allemaal moet leren. Dank u wel.